welkom bij het provinciaal domein. Vorig jaar pakte onze provincie uit met de succesvolle OeWist-campagne. Een campagne met als bedoeling om het taboe rond praten met elkaar, zeker als je slecht in je vel zit, om dat taboe te doorbreken. En dit jaar wil onze provincie zich focussen op jongeren. En daarvoor heeft ze een samenwerking met de West-Vlaamse rapper Bigang, die vorig jaar nog een van de finalisten was van de Studio Brussel muziekwedstrijd Die Nieuwe Lichting. Ik heb met hem afgesproken in dit café, in de Meiboom in Woeste. Dat hij zelfs gebruikte als locatie voor zijn nieuwe videoclip. In West-Vlaanderen zijn de meisjes rappen OeWist. Dan zijn ze goed, maar ze geven eigenlijk niet echt een antwoord hoe dat echt is. Het is een beetje moeilijk, hè? Hoe het echt is, ja. Ja, het is. Oh, Hoe voel je je nu? Zie je content? Ligt er al zand over, ei dan verwerkt? Of zit er nog een stukje gevoel in de klem? Durf je niet te zeggen, zeg het min, ik zeg het hem. Hier is er een tafel voor gevoelens op te leggen. Pak de stoel, zet je bij, zeg het tegen hem of tegen min. Schrijf het in een brief, steek het in een lid. Allee, dat moet niet, maar dat mag, maar dat moet niet. Zeg het tegen min of tegen hem. Ja, hier zit de baas van je stem. Zeg het tegen haar of tegen hem. Wat is het, de baas van je stem? Zeg het tegen min of tegen hem. En ik haal luster. Wat is het, de baas van je stem? Zeg het tegen haar of tegen hem. En ze haal wel luster. Wat is het, de baas van je stem? Moet ik nog overal gaan en de mensen vragen hoe is het? Ja, hoe is het? Maar ze zijn al een meter verder en ze vragen, dat is echt goed, hè? Ja, Bigang, proficiat met je videoclip, hè, want die is hier opgenomen, toch? Ja, in dit café, hè? Ja, dat klopt. Ja, met wel een heel bijzonder thema, want je bent het gezicht van de OeWist-campagne die zich focust op jongeren. Waarom wil je dat precies doen? Dat was eigenlijk heel voor de hand liggend, omdat ik ben dagelijks daarmee bezig met mijn gevoel op papier te zetten en dat naar de buitenwereld te brengen. En ik dacht, ja, dat klopt gewoon. Ja. Ja, want veel jongeren... Die kunnen dat niet, hè? Die kunnen niet zo'n gevoelens heel snel uiten, toch? Goh. Ja, dat was wel heel herkenbaar. Zo die, hoe is het? Ja, goed. En dan, M.I.O., ja, goed. En dan houdt het stelte, al een beetje op. Ja, voilà. Dus ja, dat is wel herkenbaar, ja. Dat wel. Via dat nummer, je bent de baas van je eigen stem. Een nummer gebaseerd op de koppenreportage die we natuurlijk allemaal kennen, ja. Van Kamagurka, die bij West-Vlamingen langsgaat, vraagt hoe is het en waar het dan ook stopt, het gesprek. Ja. Ja, inderdaad, een prachtige reportage. Waarvan ik ook stukjes heb uitgeknipt en verwerkt in het nummer. Mocht dat zo? Ja, ik heb er een hele mailinglijst voor. Nee, ik heb eerst een mailtje gestuurd naar Kamagurka zelf, of toch zijn assistente, denk ik. En dat was oké. En zo hebben ze me doorverwezen naar de persoon, Guy de Trooy, denk ik, die de reportage gemaakt heeft van de VRT. En via hem, hij was enthousiast. Dus zouden we dat kunnen verwezenlijken. Ja. Sterk. En zelfs dus ook een heel mooie videoclip. Een persconferentie rond. Ja, ja. Dus die boodschap moet echt wel verspreid worden onder die jongeren dat die zelfdodingscijfers, want die zijn echt wel hoog, dat die zouden kunnen dalen. Dat proberen wij. Het is een aanzet. Hè. We geven niets. En, ze doen er ook mee wat ze willen. En hopelijk kunnen we mensen overtuigen. Van, ja. En ze doen er echt wel iets mee, want je roept ook die jongeren op om interactief te zijn, om zelf iets te maken. Ja, inderdaad. Dus via de website kunnen jongeren een eigen tekst schrijven, een filmpje daarvan maken en dat uploaden. En dat wordt dan achter elkaar afgespeeld. En zo is iedereen de baas van zijn stem. Ja. Ja, oké. Veel succes ermee. En hoe het precies zit met die hallucinante cijfers rond zelfdoding, dat vragen we aan onze gedeputeerde Mirjam van Lerbergen. Goedemorgen, mensen van de pers, welkom. En zeker ook Alice en de mensen van ter plekke. We zijn blij dat we hier kunnen zijn. De reden waarom we hier staan op een gezellig knusse plek in de Westen. Gedeputeerde, vorig jaar pakte onze provincie uit met de campagne OeWist. Waarom is het zo belangrijk dat die campagne er is? Wel, het is zo dat wij toch wel echt slecht scoren op het vlak van welzijn, van zich goed voelen. En bewijs daarvan zijn de enorm slechte cijfers van zelfdoding. We zijn de slechtste van West-Europa. En als we dan binnen Vlaanderen gaan kijken, dan is West-Vlaanderen weer eens de slechtste. Dus wij zijn de slechtste van Vlaanderen, we zijn de slechtste in West-Europa. En
het ergste wat je kan meemaken, is wat wij meemaken. Namelijk dat het vooral jongeren zijn en dat we daar doodsoorzaak 1 bij de jongeren zijn in Vlaanderen. Dus het is echt wel erg gesteld met ons goed voelen. Ja, en daarom gaat onze provincie zich gaan focussen met deze OEST-campagne op jongeren, toch? Dat klopt. En wij hebben echt niet de pretentie om vanuit de hoogte of met een tekst of een congres naar jongeren toe te trekken. Wat we moeten doen, is in hun leefwereld gaan. Vandaar dat het zo mooi is om via poëzie en muziek, slam poetry, om via een lied die zich uiteraard vertaalt bij hen en op hun manier, om dat zo te doen. De jongeren zijn wel niet zo makkelijk te bereiken, maar er wordt toch naar hen rondgereisd met de OEST-mobiel. Ja, we zijn er helemaal klaar voor om heel veel plekken aan te doen waar heel veel jongeren zijn. Dat zijn uiteraard de scholen, de jeugdbewegingen, maar ook onze vele festivals zoals Dranouter, Leffingeleuren, zoals Cactus. U zal daar onze OEST-mobiel tegenkomen. Het is de bedoeling dat mensen niet alleen nadenken over OEST, maar ook zelf iets creëren. Zij kunnen een workshop volgen, slam poetry, dat wil zeggen poëzie op muziek eigenlijk. Naar het voorbeeld van Brihang natuurlijk, die wij zeer dankbaar zijn. En wij hopen dat op die manier jongeren zelf de herkenbaarheid van dat OEST tot zich nemen op een manier eigenlijk in hun leefwereld. Nochtans zou je denken, jongeren die chatten heel veel, maar blijkbaar niet echt over hun gevoelens. Wel, ze chatten misschien wel over hun eigen gevoelens, maar er is een groot verschil tussen met een scherm praten en gewoon iets uittypen, zoals men het noemt, via de berichtjes, dan praten met elkaar. Je voelt niet aan hoe diegene die leest aanvoelt wat jij te zeggen hebt. En dus, ik wil hier toch wel zeggen dat er heel mooie dingen zijn aan die iPads en die iPhones en die computers. Maar er zijn ook grote nadelen aan. Namelijk, we praten te weinig met elkaar en we bekijken elkaar ook niet meer. Wat eigenlijk wel belangrijk is, als je een conversatie voert, dan moet je een beetje weten hoe die ander zich voelt. Dat kan je niet via al die mooie nieuwe systemen. En wij zeggen eigenlijk aan de jongeren, denk daar eens over na. Vergeet niet dat wij mensen zijn en dat het onmogelijk is om vervangen te worden door een kleine telefoon. En dit is iets waar ik graag zou hebben, en dat zal ook wel lukken via deze campagne, van jongeren denken niet alleen over na, probeer er ook iets aan te doen en word weer mensen onder elkaar. Dit is iets wat nodig is, zeker bij jongeren die zich helemaal niet goed voelen en wegkruipen en zichzelf uiteindelijk zelfs iets aandoen. Dus laat ons dan hopen dat de campagne een even groot succes wordt als de OEST-campagne vorig jaar. Uiteraard, het heeft een vliegende start genomen. Wij hadden dit niet verwacht. Het is uiteraard heel plezant om dit te mogen meemaken. En de bedoeling is dat de OEST-campagne, dat dit eigenlijk nu puur in de jongerenwereld wordt gedragen. Maar wij zullen ook ervoor zorgen dat uiteraard de niet-jongeren daar een les kunnen uitleren. Jongeren kunnen ons veel leren, dat weten we ook. En dit is zo'n campagne. Oké, dankjewel, gedeputeerde. Ja, en er is zelfs ook een speciale OEST-website en die vind je natuurlijk op www.oest.be. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van het Provinciaal Domein. Weet dat je alle afleveringen, en zelfs ook deze, kan herbekijken via westvlaanderen.tv. En wij gaan eruit met een tip. Brihang daagt jongeren uit om hun gevoelens te uiten via slam poetry. Laat je filmpje op via de website www.oest.be en deel het via sociale media. Maar de OEST-campagne reist ook rond. Wil je in je school, jeugddienst of jeugdvereniging een workshop slam poetry laten plaatsvinden? Neem dan een kijkje op de website.